was er eens een slager. Zijn vrouwtje was echt mager. De slager wilde sparen en al zijn geld bewaren. Hij had een pot met centen, een pot met gouden centen. Hij had alleen maar bellen en ging zijn geld dan tellen. Toen kwam een grote tovenaar, die zei: wat doet die slager naar? Ik zal die slager leren zijn centen te verteren. Toen zei de grote tovenaar: ik maak van jou een ooievaar. En daar stond toen die ooievaar. Hij vond zijn dunne benen raar. De ooievaar vloog de winkel uit. Hij schreeuwde met een naar geluid. Toen zei de grote tovenaar: maak jij nu maar de biefstuk klaar.